Yo, stel die eens voor. Dan zit je op het donkere podium met al die klasgenoten. Het is het net heel goed zien, maar door Jeste de roezemoes van al meer dan 800 mensen. Dan in één begint de muziek, het lachje tonen en viel de spotlight op je gezicht. Dit is je moment om te shinen met je eigen lied. Voor 8 squallen wordt dit op 10 juni werkelijkheid. Zij zitten in de finale van het vetste Songfestival van Friesland. Een muzikaal avontuur dat begint met het schreeuwen van je eigen hit en het eindigt op dit podium in een super volle zaal. Waar gaat naar huis? Maar de eerste prijs begint het bij Libje. Maar eerst is het tijd voor de lieden. Welkom bij Song Junior 2022. De vierde finalist van dit jaar is de Dominee Haspersqualle uit Akkeren. Zij dienen de online muziekles op song.frl en bakten er een heerlijke versie van. Een goede tijd met chocoladebloem. Dit mat op de been. Yes, here we go. En Jim nog vertellen dat Jim dus maar die 8 jaar. Wat een bliede gezichten daar in Akkeren. Machtig! Maar een mix van groep 6, 7 en 8 gaan zij het grote muziekavontuur aan. En dat begint vanzelfs met een brainstorm. Nou, Dominee Haspersqualle, we zijn klaar voor de brainstorm. Ben je met de klaar voor? Ja. Ja? Wat is het thema? Waar wil even zeggen wat het thema is? Wat is het thema? Vrijheid. Vrijheid, dat klopt helemaal. Vrijheid, heel goed. En daar kun je natuurlijk al je woorden bij bedenken. Maar wat voor woorden jij er nou bij vrijheid? Want daar moeten we straks een verskoers krijgen. Wat vies je wat bij vrijheid jet? Vogels. Vogels. Viel je soms als een vogel zijn vrij? Ja, op zich wel. Vogelvrij, heel goed. Vakantie. Vakantie. Ja. Viel het ook in zich vrij uit die vakantie had? Ja. Eva, Als ik het squallen kom. als dat squallen komt. Ja. Ja, dan vul je ook lekker vrij. Dan kun je lekker zelf bepalen wat je wandelen. Nou, Als ik aan het sporten ben. als je aan het sporten bent. Wat voor sport doe je dan? Atletiek. Atletiek. Dan kan ik lekker rondrennen en zo. Oh, cool. Mooi. Ja, Een eiland. een eiland. Ja, daar kun je heel vrij in vielen. Hè? Zeker. Korfbal. Korfbal. En waarom dan? Omdat ik het heel leuk vind. Ja, heel goed. Korfbal. Waar viel het zich nog net vrij als hij aan het korfbal in is? Richard. Je eigen plekje waar je kan zijn. Ja, die eigen plek best versekist. Esme, Ja, als ik zing. als je jongst, Ja. dan viel het die vrij. Ja. Alicia. Ik voel me vrij als ik bij mijn ouders ben. Omdat ik door de week nooit bij mijn ouders ben. Omdat ik nu in een pleeghuis woon. Dus dan in sommige weekenden dan ben ik bij mijn ouders en dan voel ik me vrij. Fijn. Ja. Nou, dat je mag zeggen wat je wil. Dat je mag zeggen wat je wilt. Dat is een hele goeie. Kun je altijd zeggen wat je wil? Nou, niet altijd, volgens mij. Wanneer kun je dat net dan? Dat je bijvoorbeeld in Rusland bent. In Rusland kun je net zeggen wat je wil. Want wat gebeurt er dan? Worden ze opgepakt? Dat is je vrijheid. Nee. Ja, moet je je dat voorstellen, dat je op squallen bent, dat je net alles zeggen mag wat je wil. Maar je moet ik wel een beetje rekening houden met elke niet natuurlijk. Hè? Je kunt sommige mensen niet kwetsen toch, gekke dingen te zeggen. Toch? Hoor je daar wel rekening mee of niet? Ja. Want dat is ook een beetje vrijheid, hè? En daar toch kan elke niet zich vrij vielen. Hey Livia, wat vies jou wat ik nog meer bij vrijheid jet? Dat je kan zijn wie je kan zijn. Ja. En kist jou dat? Ja, want ik voelde me dus niet zoals een jongen. Dus toen besloot ik dat ik transgender wou zijn. En hoe viel dat dan? Nou is dat besluit na hest? Ik voel me vrij. Net zoals dat. Ja. Net zoals het thema. Ja. Het is heel fijn als die zelf ergens kiest. Ja. Ja. Nou, we hebben een heel soort mooie woorden gekregen terug deze brainstorm. Wat vond je ervan? Leuk. Leuk toch? Ja. Ik denk dat we nou
genoeg ingrediënten hebben een hele mooie tekst te schrijven. Ja. Ben je er klaar voor? Ja! Dan gaan we aan de slag. En deze dames vormen het schreeuwteam van de Hasperskwallen. Om de oorlog in Oekraïne best een grote indruk maakt, beginnen ze aan een tekst over onze vrijheid en het helpen van mensen die naar ons land vluchten zijn. Luc, tik hem aan. Hey, waar komt erbij? Uit Nes. Nes. Ja, bij Akkerum. Bij Akkerum? Ja. Want hartstikke een nes op een eiland, toch? Ja, Welk eiland is dat? dat weet ik niet. Nee, hè? Is dat net Schilgen? Of Nee. Vlieland? Weet ik niet, Ameland? Nee, Nou, maak het helemaal niks uit. Wat vind je zo echt leuk om te wandelen? Doensje. Doensje? Ja. Nee. Dus Do, Luc, Do is een echte doenser. Ja, Vertel er even wat meer over. Wat voor doens? het is street dance en hiphop. En hoe dit zo dan? Nou, dat is heel, hiphop is heel stoer. Street dance is mooi een thema, dus bijvoorbeeld een thema van Disney. Dat ga je hem nou. Je maakt nou het thema Disney. Ja, Hercules. Cool, hè? Hey, waar komt ze bij jou? Nou, ik kom uit Akkerum. Oké. En is het heel leuk bij je? Jawel. Ja. We hebben een groot huis. Nou, we vinden dat wel fijn. Ja, super fijn. Ja. Dat kennen daar ook niet eens in zo'n groot huis. Nee. Oh, mooi man. Hoe is het met die bente? Goed. Mooi. Fijn om te hebben. Hoe lang spelen ze wat trombone? 2,5 jaar. 2,5 jaar. Dat is best lang. En waar spelen ze dan? De harmonie hier in Akkerum. Harmonie in Akkerum. Maar ik denk, het is zo leuk om paard te doen. Is dat eens een keer het dat is echt paard. Dat speelt gitaar. Ja. Ben er nog meer bij je thuis die muziekinstrument spelen? Ja, mijn zus Quirine, ze speelt bariton. Bariton. Is dat dik mooi of is het dikwijls een beetje irritant? Ja, ik vind het soms wel een beetje heel erg irritant. Een beetje heel erg. Ja. Ze speelt het echt op de momenten dat ik echt even denk, nu even niet. En wat spelen ze dan voor muziek? Klassiek? Ja, klassiek volgens mij, ja. Ja, het is klassiek. Ja, klassiek. Ja. Hey, en Ilse, wat zit hierop? Sean. Jong. Dus je hem toch een mooi aan? Sean. Jong junior. Ja, heel goed. Dus mijn vraag aan hij is, kist ook een beetje Zingen. zingen? Kist ook een beetje, ja, kist zo zingen? Ja. Hoe wist u dat zo goed zongen kist dan? Nou, ik doe het heel vaak met mijn vader. En wat voor versjes jongs dan? Meestal het vliegerlied, want die kan hij ook meespelen met zijn gitaar. Het is weer een mooie dag, la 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 la. Het is weer een mooie dag, ja la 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 la. Cool. Ja, zit wel goed, Ilse. We gaan natuurlijk Jong, in maar een geweldig thema. Het thema is vrijheid. Vrijheid, ja. Ja. Hoe is dat? Wat betekent vrijheid voor jou? Nou, vrijheid, dat is natuurlijk wat, het hinkt eigenlijk van jezelf al. Dat is die zelf ook vrij viel Ja. in je leven. Ja. Hey, en er is nou oorlog hè, in Oekraïne. Ja. Wat vies daarvan? Nou, ja, als het echt over het vrij is, dat is net zo vrij. Ja, die mensen moeten vluchten, hè? Ja. Ja. Zullen wij als Nederlanders die mensen niet helpen kennen? Ja, dat kennen we wel. Zelfs hier altijd samenwerken, maar ik meestal in het huis. Mensen in huis nemen? Ja. Zullen neem dat wel soms? Ja, wij hebben dus ommelden. Oh, je mag hem ommelden om mensen uit Oekraïne in huis te nemen? Ja. En vind je dat dan niet spannend? Ja, dat vind ik erg spannend, maar ik snap ik al voor die mensen dat dat wel heel spannend is. Ja. Vind je het goed? Ja, ik vind het wel heel fijn dat wij dat doen, want dan hebben hun een plakje. Goh, ik vind het wel een hele mooie actie van jullie. Je moet het Ja. nog en dat nou straks de finale is in de Ja. Lawaai in Rechten. Ja. En misschien heeft dan al inmiddels wel een goede band met die mensen. Dan kies ik het nog niet. Ja. Dat is wel leuk, hè? Ja, dat is heel leuk. Ja. Ja. En als jongens toch een lied over vrijheid. En dan zitten de mensen uit Oekraïne zitten in de zin. Nou, dat is denk ik wel heel mooi. Ja. Tik hem maar, Nou. hoor. Dit is mijn land, hier wil ik verder. Hier is mijn huis. Zo, dat begint al ergens op de liedje. En dus is het tijd voor het studioteam om aan de slag te gaan.
Hier is de dominee Hasperskwallen uit Akkerum, maar haar een hoopvolle lied, Vrij. Ik ben Merne in een vrije wereld, maar alle liefde en nooit gehad. Mijn het verandert ik van hart. Dit is Milan, je weet ik had. Ik ken je zussen wat ik viel, maar mijn respect dat is de deal. Together in de hand in hand, wij leef je vrijer en dat viel zij gewoon. Dit is Milan, hier wil ik brengen. Je zit mijn huis, dit is mijn thuis. Ben Berne in een stikken vrat, nooit wat te sissen altijd kat. Mijn het verandert ik van hart, dat ken je net, dan wist het als. Ik wil me net nog net verjaan. En leef je zonder uit te lang. Dus blus me alsjeblieft die brand. En let ons leven hand in hand. Dit is Milan, hier wil ik brengen. Je zit mijn huis, dit is mijn thuis. Dus pak maar mijn hand, ik doe als je ben je. De grenzen voorbij, wat voor mij is vandaag. Dit is een oproep om de vrouw. Het is wichtig voor jong en oud. Spek van een no, de wereld. En liet elke nien Libje in vrijheid. Dit is Milan, hier wil ik brengen. Je zit mijn huis, dit is mijn thuis. Dus pak maar mijn hand, ik wil je helpen. De grenzen voorbij, wat van mij is vandaag. Ja, de Hasperskwallen uit Akkerum. Het kind net missen als dat zij zich zo vrij als een vogel vielen op het podium. Worst er nog meer muziek in de klas? Jocht dan even op www.jong.frl. Er staan hele toffe noemers op die je met de hele klas laat. En abonneer ik even op ons kanaal. Een weekend!